Look at Leo. Wow. Say hello, Leo. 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 Hey, you do not. Hello, Leo. Look at Leo. Wow. Hello, Parky. Leo. Nee, het is niet de varken. Wil je niet die varken? Het is een tasse leeuw. Wil je die leeuw heen? Ja, leeuw. Wauw, wat lief. Hallo, Leo. Hallo, leeuw. Hallo, leeuw. Ze kon even lopen. Wauw, het is een leeuw. Nee, het is niet de zon. Nee, het is niet de zon. Zoek je die leeuw? Ja, Zeg hallo, leeuw. Hallo, leeuw. Nee, het is niet de leeuw. Waar is die leeuw? Daar is hij. Het is een leeuw thuis. Hallo, leeuw. Hallo, leeuw. Hallo, leeuw. Ze niet de varken. Papa en leeuw. Hallo, leeuw. Tjus, leeuw. Dus leeuw.